pand zijn we eigenlijk al 10 keer gereden. Maar er was nooit enige bedrijvigheid te herkennen. Terwijl toch duidelijk heen gewerkt wordt. En nu zogen we een kupje achter de raam. En kijken of we het verhaal achter dit opmerkelijke pand kunnen optekenen vandaag. Daar kunnen we immers zo onder. Bekijkt de eerste post. Goedemorgen. Goedemorgen. Die van de fietsclub. Ja, dat zien wij. Ja, dat dacht ik Van de toch. fietsclub. Fietsclub onderweg. Ja. Ik ben Bas. En met wie heb ik het genoegen? Jo Penders. Jo. Ja. Meneer Penders, of moet ik Jo zeggen? Jo, zeg maar goed. Jo, we zien, ik zeg net tegen de mensen toe, we zien hier al zo druk langs gereden, langs dit opmerkelijke pand, statige pand. En het was duidelijk dat het under construction is. Dat is nog steeds. Nog steeds. Maar we zogen nooit bedrijvigheid of beweging of wat dan ook. En nu zogen we net een, met alle respect, Gries Kupke achter de raam zitten. Toen dachten we van, nou willen we toch eens weten van wat het verhaal is achter dit alles. Geen tijd, hè. Nu waarlijk. Ik ben vanaf gisteren met prepensioen. Dus ik heb nog een tijd voor je te doen. Proficiat, Jo Penders. Ja. Hoe vult het? Nog een nachtje slopen? Ja, beste weg geweest, hè. Ja, echt? Ja, want ik heb niks te doen nog. Ja, iedereen denkt van... Terwijl ik ben ze het hier- weer, nee, iedere dag geeft ze naar het werk. Oh ja, dat heb ze gaat in de hand. En nu ben ik wel in... ja, niet een uur aan het zoeken, maar ik heb al 3 keer koffie gedronken. Er moest echt een nieuwe modus vinden. Ja, het was even een nieuwe modus, vind ik. De pre-pensioenmodus. Ja, ja, dus de eerste week is het een beetje vakantie, hè. Hoebig. Ja, lekker toch? Ja. Dus ik heb dan aan de gang. En dan moesten ze natuurlijk ook vanzelf zin in krijgen. Ja, gewoon het motor hier nu, hè. Dus de zomer. En dan begin ik in oktober wil ik het gewoon... moet ik nog de zaak even in orde zetten. Maar het hij altijd heen gestaan? Ja. Nee, ik heb een beetje problemen met de buren. Want ik heb een garage achter met de kinderen niet in doen. Dat wordt echt van oeverpad. En dat hebben ze met de rechter over hebben ze dat anders gezet. Dus ik heb alleen maar een pad, ja, dat kan ik met de motor niet in. Voor je wordt er recht van weg, zal ik maar zeggen. Ja, ik ken het recht van overpaald, Ja. dat ken ik. Ja. Dat is als ze een bepaalde periode niks duist met die weg, Ja. dan vervuilt die recht op. Ja. Ik heb In dit het geval die een eigen oprit. Ja, niet mijn eigen, het is de oprit van de buren. Oh, zo. Dus ik heb alleen nog maar recht van pad, door de overheen te gaan. Ja, ik heb met de fiets. Dus ja, goed, heel te open. Dus zo versteekt de motor door. En wie duist dat dan met die garage? Ja, die heb ik niet snoeberging, hè. Dat moet allemaal door het hoef staan. Ja. Oké. Ja, ik heb toch wel een deur, maar ik kan ze niet zoveel naar binnen doen. Hè. Maar ben je de enige bewoner hier? Nee, ik heb nog een broer, dat heb ze ook waarschijnlijk eens een keer. Er zit een normaal... dat is vandaag werken. Dus, we wonen hier met z'n tweeën. Dus, Met die broer samen? ja, Wat grappig. ja. Twee broers onder één dak. Ja, dat is makkelijk, man. Dan moet je gewoon aanspreken wie ze dat wil regelen. Als het wil regelen, heet dat. Heb je het goed geregeld? Ja, Ja? goed. Wist de oudste van de twee? Mijn broer is dat ook. Dat is gisteren 64 geworden. Dat is wel goed geregeld dan. De Ja, jongere van de twee, die is met prepensioen. ik ben met prepensioen en hij mag nog even gewoon. Dat is toevallig zo in Nederland geregeld. Wat heeft ze altijd gedaan? Ik eerst heb ik bij de gemeente Heerlen gewerkt als geluiddeskundige, dus geluidmetingen en geluidberekening aan de weg en dat soort dingen en geluidisolatie. En de laatste 20 jaar heb ik milieuambtenaar. Dus bedrijven controleren op milieu-items. Zijn ze zich meestal niet geer komen toch? Geval? Och, dat beroep is een beetje zo van... die mensen moeten een vergunning hebben. Maar Dus die smeren de ja, honing de op gemeente mond. smeert dus die mensen moeten een vergunning hebben en dan moeten ze zich aan de regels houden. Ja, ten eerste vragen ze die vergunning niet aan, want dat is lastig.
En de gemeente moet dan die vergunning controleren. Ze willen niet gecontroleerd worden. Moest een bepaald type liever zijn. Ja, En dat is het? ja, dan moesten we wel een beetje van kom binnen en dan gaan we regelen. Dat is de belangrijkste eigenschap. Ja, want dan komen mensen, ja, maar je kent ze morgen terug voor die controle. Nee, ik kom vandaag. Ja, en ik wil het, of je kunt ze een afspraak maken. Ja, dat gaat ook niet. Ik wil het nu controleren. Want als ik een afspraak moet maken, dan hoef ik niks te controleren. Dus soms een beetje spanningsveld. Maar meestal komen ze er dan wel uit met Joop Enders. Ja. Ja, en dan heb ze nog jullie die willen altijd. Ja, de gemeente zus en dit en dat. Dus ja. Ze zeggen altijd, maak maar zelfs een tas koffie, shot zich maar helemaal leeg. En dan doen we dan zaken waar ik verriep ben. Moest een beetje een feeling voor hebben. Een tas koffie drinken, dat wonderen. Ja. Kunnen ze even nadenken? Ja. En dan zijn ze van het geluid af en dan kunnen ze dan zaken doen. Hey, wat moet er, als ik bijvoorbeeld die trap al zie, hè, dan denk Ja. ik mezelf van, oh man, laat hem vooral zoeken. Ja. Gaat dat ook gebeuren? Ja, dat trapdief zo. Dat is toch ouderwets, hè. Wie oud is het huis? Het is van, ja, volgens mij 2006 of zo. En dat merk ze ook aan bedroding en... Ja, dat heb ik allemaal vervangen. Oh, dat is al Ja, gebeurd? Ja, dat is al gebeurd. De binnenkant is zoiets met alleen de woonkamer nog even. Het plafond heb ik opnieuw moeten openmaken. Zou je dan toch in dit geval een ambtenaar met 2 rechterhandenvleugels hebben? Ja, vrienden, bekenden helpen ook. Hè. Oké. En soms tussen dingen inhuren die ze niet kent. Dus, en dat is ook slim. Want zelf maakt ze het dan niet beter. Ik is beter in mijn zin nu dit goed kan. Is het En dan een, is dat kost geld, dan moet je even met de ogen knipperen zo. En dan door. Hè. En dan is heel trauma's aan u. Dan denk je, oh, hartstikke duur geweest en dan is er nog niks. Ja, dat is dan even doorbieten, ja. En dat zijn dan dingen die ze dan zelf geprobeerd is en dan uiteindelijk maar oplost lossen door Ja, dan mensen moest die je er toch verstand denken, van... oh, ik heb nu les ook nog een experiment. Denk, het gaat hem toch niet worden. Ik ben toch maar halverwege gestort en in een drekbak gegooid en dan ben ik toch maar gewoon naar de winkel gegaan en het gekocht. Wat was het experiment? Ja, ik hou, wat hou ik? Oh, plaklaminaat. Dat ligt op de vloer. Ja. Maar ik ga de verticaal gebruiken. En houdt dat wel goed geplakt, maar dat valt toch te vanavond. Dat kan het gewoon niet hebben. Is het niet voor gemaakt. Die moest van plaklaminaat en lambrisering Ja, gemaakt. ja, dat werkt niet. Ja. En dan wordt het wat warmer. Ja, hè? en dan valt het er vanavond. Wordt ze 's morgens wakker. Ja, ligt het Liet ik de lambrisering op de keukenvloer. Ja, ligt er neer. Hey, en is het een echte bron? Ja, we zijn aan een waterput van 88. Is 32 meter diep. Er zijn er 3 van in Geul. Eén zit in Moerveld, die zit er onder die kapel. Ja. En één zo bij het bejaardentoes. Ik weet niet of die er nog is, maar dat zou er zo gaan. Dat is 32 meter diep, maar ze hebben hem in 48 hebben ze een betonnen dek erop gestoord. Van de gemeente. Hij is dicht. Ja, het is dicht. Omdat ze door de oorlog hadden ze nog z'n spullen erin gegooid die er niet in waren. En er had nog riolering opgestoken en dat soort dingen. In principe kan ze hem openmaken, maar het is uitgemetseld. Met de degen ze vroeger, houden ze een ring, degen ze metselen en degen ze onder de grond wegpakken. En dan weer metselen en dan zak je gewoon een ring in. Het kan onder zo degen dat vroeger maken. En onderin zijn dan, er zit hout, ja, dat het water naar de toe kan stromen. En dan is verzand dat, dus ze zitten er. Dicht wedstrijd Ja, dat heb ik toevallig ook maar gelezen. Ook maar gelezen. Heemkundevereniging in Geul is met dat soort dingen bezig. En wat voor functie heeft het pand gehad? In de jaren 20 was het hotel van Mulke. En mijn mama en papa wonen in het pension. Oh, dus het is in de familie geweest? Ja, van 56 af is het pension geweest tot 75. Ja, dat is dus ja, pension. Weer oude één douche. Ja, dat kan ze zich nog gar niet meer voorstellen. Daar moest dan iedereen bij? Ja, iedereen moest dan 1 keer in de week even in de douche. Dat houden we verder nog. De meeste mensen worden in dienst. Ja, dat was een kamer vroeger, maar dat was alleen een wasbak.
Eén keer in de week douchen. Ja, dat was vroeger. En de rest deze met wasbakje. Ja. Ja, als er dus gasten was mee, dan was ik had zo de jaren 60. Mensen hadden niet veel geld, dus die gingen niet naar Spanje, die komen naar Geul. Maar wat werd zich nog van die tijd, toen het pensioen was? Ja, Jel wil en ik sting in de afwas en vrouw in de afwasmachine. Ik sting de hele dag borden te wassen. Serieus? Ja, dat was morgens, dat was echt een dagdag aan. Want vrouwen heeft soms wel 20 mensen in huis. Dus dat was die eerste baan eigenlijk? Ja, 6 weken lang. Dat was zomervakantiewerk. Beetje verplicht, hè. Oh jongen, wat zal ze hebben? En Jel deed op tong bieten, hè. Niks zeggen, mam zag het. Niks zeggen, tong bieten. Maar dat wordt, ja, het ging voor het geld, hè. Er waren een paar euro of een paar gulden komen binnen. Ja, maar dan worden dus sommige gasten... Ja, dat wordt niet leuk. Oh. Dan zeg mam, tong bieten, niks zeggen. En was dat dan in die richting ook? Of was dat gewoon het algehele gedrag? Ja, nee, maar de mensen houden wel eens... ja, er worden gasten die worden niet leuk. Dus ik, nee, niks zeggen, zeg maar altijd. Want ik kost dat niet gebruiken, want die was de baas. Wie kijkt ze dan terug op die jeugd? In die vakantie 6 weken lang alleen maar afwassen? Het ging niet anders. Mensen in Geul diverse plaatsen van die voor de vakantiegangers. Maar gewoon met een cent extra. En vakantiewerk wordt er toen niet zoveel, dus ja, dat wordt wel... Oh, dan verdienen ze er wel wat. Ja, ik kreeg er wel een paar gulden in de week. Maar eigenlijk wordt bedoeld, dan kunt de man in het jaar weer het nucleëren. Want zo ging dat gewoon. Papa wel een baan, maar dat was maar niet zo spannend, hè. Dus het pensioen was eigenlijk het hoofdinkomen? Nee, papa wel een baan bij de waterleiding, maar mam deed het gewoon even erbij. 6 weken, ja, 6 weken. 6 weken hoofdseizoen en de vuur nog eens van over, ja, misschien 4 of 5 maanden. Dus het was wel leuk. En die broer, is hij ook een beetje handig? Nee, mijn broer is een beetje gehandicapt, hij werkt bij de fictie. Dus, Is dat begeleid werken? ja, ik ken hij riet wel zelf uit en zo. Dus verder, 2 oren praten, dus ik kreeg niet alles met. Soms moet zit ik aan de televisie, moet ik hem even voor zeggen wat gezegd werd. Dus, We zien de batterieën bijna op. Ja. Heb je het leuk samen? Ja. Nee, ik kan zich vrij geleuren van alles. Dat niet. Zit er niet in. Was? Contente mens volgens mij, of Ja, niet? ik vind dat wel. Ja.